Ik ben nu 21 jaar ambassadeur van UNICEF. Ik heb veel gereisd en onderweg heb ik vaak vriendschappen gesloten met kinderen. En soms is daar een kind bij wat je nooit meer vergeet. Zoals Jewel, een 10-jarig jongetje uit Bangladesh. Ik trof hem aan in een donkere ruimte waar hij de hele dag spiegeltjes in elkaar zat te zetten. Het brak mijn hart toen ik zag onder welke omstandigheden hij moest werken. Zonder zuurstof, zonder licht, zonder beweging, 14 uur per dag. Toch waren er ook lichtpuntjes in zijn dagen. Jewel was een van de kinderen die dankzij UNICEF de kans kreeg onderwijs te volgen. Die twee uurtjes op school waren het absolute hoogtepunt in zijn leven. Eindelijk was hij beschermd en goed begeleid op een plek waar hij kind kon zijn. Dat is nu 10 jaar geleden en inmiddels is Jewel 19 jaar. En er is prachtig nieuws. Het gaat hem goed. Hij is gezond en dankzij zijn school heeft hij een baan als timmerman en metselaar. Dat ontroert me, want Jewel is voor mij een voorbeeld van hoe het kan gaan met een kind als UNICEF zijn leven beetpakt. Jewel heeft een toekomst, want UNICEF kan werkelijk het verschil maken. Iedere dag sterven 18.000 kinderen door oorzaken die zijn te voorkomen. Ik vind dat dat getal 0 moet zijn. Bel 0800 1133 en help kinderen aan schoon water.